Of je nu door het noorden van het subcontinent reist of hier in het zuiden, India staat voor hitte, chaos en een niet aflatende stroom van mensen. Observeren en accepteren is dan ook de boodschap, want India is India, een toch wel heel bijzonder land. Ook hier in Chennai is het een drukte van je welste. Moeizaam sluipt onze bus door de verkeersdrukte, op weg naar Mahabalipuram, onze eerste stop. In de late namiddag, wanneer de grootste hitte wat geminderd is, verzamelen we in de lobby van ons prachtige hotel, om het kleine stadje te verkennen en onze eerste indrukken van het platteland op te doen. Op zoek naar een werkende pinautomaat genieten we van het Indische dagelijkse leven. Aan onderdelen voor de legendarische Engels-Indische motor Royal Enfield is geen gebrek. Deze iconische motor kom je dan ook veelvuldig tegen. Het leven in India is hard, laat daar geen twijfel over bestaan. Al heeft de ene het al beter dan de andere. Terug in het hotel worden we op een heuse airshow getrakteerd, door kraaiachtigen die in de avondschemering op insecten jagen. Het is nog relatief vroeg wanneer we in een konvooi met tuk-tuks op weg gaan naar het strand aan de Golf van Bengalen. De vissers zijn nog druk in de weer met het binnenhalen van de netten, die ze in de nacht uitgezet hebben. Het is een heuse karwei om de zware netten door de sterke branding te slepen. Met zorg worden de netten en de vissersboten terug klaargemaakt voor de volgende vaart. Het zijn de vissersvrouwen die zich om de verkoop bekommeren. Per opbod wordt de verse vis verkocht.
deze mand krijgt de verkoopster 150 roepies of zo'n kleine 2 euro. Net achter het strand ligt het dorpje. Hier en daar zit een familie in de schaduw de laatste nieuwtjes uit te wisselen. De huizen worden allemaal beschermd door goden die waken over het welzijn van zijn bewoners. In ieder dorp, hoe klein ook, is er wel een winkeltje waar zowat alles kan gekocht worden. In de tuin ligt de houtvoorraad, nodig voor het kookvuur. De vuurplaats, zeg maar de keuken, gemaakt van leem, staat eveneens buiten onder een afdak in de tuin. Naast de dorpstempel vind je traditioneel de heilige boom, waar je steeds wel enkele offers kan vinden. We zetten onze tocht verder naar Pancharathas, ofwel de 5 wagens. Het zijn 5 monolithische bouwwerken vernoemd naar de 5 Pandavas. Dit zijn de 5 hoofdrolspelers in het Indiase epos Mahabharata. Nou, hier zie je meerdere tempels staan. Je ziet ook verschillende soorten architectuur, omdat het dus oefenmateriaal was. Dus je ziet verschillende soorten torens. Ja? De bovenkant verschilt, dus daar aan de linkerkant heb je zo'n koepeltje wat meer boeddhistisch is. Daarnaast heb je typisch hindoe en dan weer wat meer boeddhistisch, weer hindoe. Dus je hebt verschillende soorten afbeeldingen. In Mahabalipuram hakken ze sinds de 7e eeuw tempels uit rotsen en je kan de lokale bevolking nog steeds de stenen beelden zien maken die geëxporteerd worden over de hele wereld. Beroemd is het reliefbeeldhouwwerk De geboorte van de Ganges en de boetedoening van Arjuna, een van de hoofdrolspelers van de Mahabharata. Dus daar Arjuna, die held van het verhaal, die jarenlang op 1 been gaat staan. De goden zijn er zo van onder de indruk dat hij dan een wens in vervulling mag laten gaan. Dus dat hij een bepaald wapen krijgt. Nou, dat wapen heeft hij gebruikt om de demonen, zeg maar, uit het verhaal, de Kaurava's, te verslaan. Dat is die man die een beetje in het skelet staat. Zo. Daarnaast staat een grotere afbeelding met in zijn rechterhand die staf die omhoog gaat. Hij heeft 4 armen, in dit geval. Dat is Shiva. Normaal is dat een drietand, maar dat kan je niet heel erg goed meer zien. Maar eigenlijk is het een drietand, dus hij heeft eigenlijk drie dingen erboven. Daaraan kan je Shiva herkennen. Voor de rest zie je nog een kleine Vishnu-tempel afgebeeld. Nou, dat is een beetje het verhaal van de Arjuna's penance. Ja? An indefinable, mysterious power. I feel it, though I do not see it. We wandelen verder naar Krishna's butterball, een balancerende rots van 5 meter diameter. In de Hindoe-mythologie had Lord Krishna een onstilbare honger voor boter. Als kind stal hij vaak een handvol uit zijn moeders boterton. Zo kwam de op een boterklont lijkende rots aan zijn bijnaam. Tijdens het Britse bestuur heeft men de rots met behulp van olifanten proberen te laten kantelen. Iets wat duidelijk niet gelukt is. Net voor zonsondergang bezoeken we de kusttempel. Nabij deze tempel is een grote groep onderwaterruïnes ontdekt. Men denkt dat deze ruïnes van voor 6000 voor Christus zijn. De tsunami van 2004 heeft mogelijk delen van een tempel uit de 7e eeuw blootgelegd.
Bij het terugtrekken van het water kwamen verschillende beelden van dieren boven water. De beelden en de tempel maken deel uit van de mythische 7 pagodes. Onderweg naar Pondicherry houden we even halt aan de zoutpannen. Dankzij het hete klimaat waarbij de zon het zoute, warme zeewater uit de golf van Bengalen snel laat verdampen, wordt een uitstekende kwaliteit zout gewonnen. Pondicherry is de hoofdstad van de gelijknamige provincie en is gelegen in het zuiden van India. De naam betekent nieuw dorp in het Tamil. In 1676 is deze stad gesticht door de Fransen en pas in 1954 werd het deel van onafhankelijk India. De Franse invloeden zijn overal terug te vinden. Straatnaamborden in het Frans, croissants bij de bakkerijen en prachtige koloniale huizen met balkons laten u in Frankrijk wanen. De sfeervolle wijk French Quarter geeft een perfect beeld weer van alle Franse invloeden. In de wijk zijn vele gezellige winkeltjes, koloniale kerkjes en groene parken te vinden. Op het strand staat het standbeeld van Gandhi, ter herinnering aan de zoutmars van 390 kilometer die hij in 1930 aflegde samen met zijn volgelingen. Met de mars wilde Mahatma Gandhi bij de oceaan zelf zout gaan maken, om zo te protesteren tegen het Britse zoutmonopolie in India. Nabij het strand staat het standbeeld van Nehru. Hij was een sleutelfiguur in de onafhankelijkheidsbeweging van India. Na de onafhankelijkheid werd hij 's lands eerste premier. Typisch zijn de levende tempels. Aan de ingang van de tempel kan je je laten zegenen door de tempelolifant, die met zijn heilige slurf de roepies feilloos uit je hand weet te plukken. Door de regering wordt nauwlettend toegezien op het welzijn van de dieren. Zo krijgen ze voldoende te drinken en mogen ze slechts enkele uren per dag aan de tempel aanwezig zijn. Het was ooit anders. De internationale gemeenschap Auroville ligt aan de zuidoostkust, 6 kilometer van Pondicherry. In 1926 richtte Sri Aurobindo er samen met de Franse Blanche Rachel Mira Alfassa een ashram op. 5 jaar voor haar dood, in 1973, stichtte Blanche, ze kreeg ondertussen de bijnaam The Mother, Auroville, een internationale stad, waar mensen uit allerlei landen en culturen boven politiek en rassenverschil verheven als wereldburgers vreedzaam zouden samenleven. Het Matrimandir, ziel en tevens centrum van Auroville, is een groot bolvormig gebouw. Middenin staat op een gouden onderstel het grootste kristal ter wereld, zo wordt beweerd, met een diameter van 70 centimeter. Via een zich op de zon richtende spiegel in het dak wordt het bolrond geslepen kristal verlicht. In de koepelzaal mediteren mensen in lotuszit op witte kussens. Ministerie van Raad en Loop.
Terug in Pondicherry maken we een rondrit met fietsriksjas. In de ochtend rijden we naar ons resort op het platteland van Tamil Nadu, vlakbij Kumbakonam, dat bekend staat als tempelstad met vele rijkelijk gedecoreerde kleurrijke tempels. Onderweg stoppen we in een dorpje, waar talloze touwwevers aan het werk zijn. Van kokosvezels maken ze sterke touwen die wereldfaam genieten. Enkelen mogen zich wagen aan de edele kunst van het touwvlechten. En dan moet de sterkte nog getest worden ook. Het resort ligt diep op het platteland weggestopt. Het geeft ons de kans om de vele indrukken die we ondertussen van India opgedaan hebben te verwerken.